de Stijn-Buisstraat in Nijmegen zijn onlangs de eerste verkeerslichten met wachttijdvoorspellers in gebruik genomen. Op de verkeerslichten wordt met lichtstipjes steeds afgeteld tot het licht op groen springt. De nieuwe verkeerslichten worden ook nog geplaatst op de Singels, het Keizer Trajanusplein, het Kwakplein en twee andere kruispunten op de Graafseweg. Dat gebeurt in fase. In het voorjaar van 2018 moeten alle lichten vervangen zijn. Dat is ook nodig omdat Rijkswaterstaat dan aan de slag gaat met de renovatie van de Waalbrug. Tijdens de renovatie zal per rijrichting maar één rijstrook beschikbaar zijn. Door het vervangen van de lichten kan er tijdens de werkzaamheden beter worden ingespeeld op het verkeersaanbod. Hans Vonk, Stan Valks, Ted van Leeuwen, Kees van Wonderen, Teun Jacobs. Allemaal worden ze genoemd als de nieuwe technisch directeur van NEC. Die is nodig omdat eind juni Edwin de Cruijff, momenteel verantwoordelijk voor het technisch beleid, bij de club zal vertrekken. NEC houdt vooralsnog de kaken stijf op elkaar, maar mogelijk wordt maandag al de nieuwe TD bekendgemaakt. Op het Honigcomplex kunnen deze dagen bakfietsen worden getest. Van 11 tot 13 juni wordt daar het International Cargo Bike Festival georganiseerd. Er is een markt en een tentoonstelling waar bezoekers, gebruikers, ontwerpers, fabrikanten en verkopers elkaar kunnen ontmoeten. Daarnaast kunnen tientallen soorten bakfietsen uit binnen- en buitenland worden geprobeerd. Ook worden er verschillende presentaties en workshops over bakfietsen georganiseerd. De Antonius van Padua-kerk aan de Groesbeekseweg is jarig. 20 juni bestaat de kerk precies 100 jaar. En dat wordt groots gevierd met een speciale feestweek van 18 tot en met 25 juni. Zo is er bijvoorbeeld een eucharistieviering, er wordt een benefietconcert gehouden en er is een feestavond met musical. Ook wordt er tijdens de week geld ingezameld voor een donatie aan de Kleurfabriek, een stichting die zich inzet voor kinderen in het AZC in Nijmegen. De avondvierdaagse voor ouderen en minder valide wordt maandagavond gehouden in Brakkestein. Het is dit jaar de 44ste keer dat deze avondvierdaagse wordt georganiseerd. Deelnemers lopen 3 kilometer en worden op rustplaatsen muzikaal vermaakt. De organisatie wil met de speciale avondvierdaagse ouderen en minder valide de gelegenheid geven om een paar avonden te genieten van de buitenlucht.